De gasten op een rij. We zien ook dat de Koninklijke Schutterij Sint-Martinus uit Sint-Martensvoeren meedoet. Als Belgische schutterij uit de Voerstreek aangesloten bij een Nederlandse schuttersbond. Inderdaad, ze zijn aangesloten bij de schuttersbond Bergendal, Noorbeek. En het leuke is, we zagen zojuist Lommel, de meest noordelijke schutterij in Belgisch Limburg. Dit is de meest zuidelijke schutterij in België. Prachtige kostuums. Historisch bepaald. En Jean Duizends en dochter Mircelle Duizends als koning en koningin. Hiervoor het koningspaar en daarna het keizerspaar. Mark van Reuzel en Sylvia van Reuzel. Want als er niemand 3 keer meer de vogel afschiet, dan ben je voor je leven misschien keizer. Inderdaad, dat is mogelijk. 3 keer afschieten betekent keizer. Keizer voor het leven. Maar het kan ook goed zijn dat een keizer op een bepaald moment stopt. Of simpelweg gaat verhuizen. En dan moet de schutterij weer gaan omzien naar een nieuwe keizer.